Met een recreatiepark voor het gezin wordt de zomervakantie in eigen land niet saai. Recreatiepark Klein Strand is hiervan een voorbeeld. We brachten hier een bezoekje. We zijn een recreatiedomein en hebben heel wat te bieden. Onder andere jaarplaatsen, we hebben toeristische plaatsen voor trekkers, we hebben een hotel. We hebben holiday suites, restaurants, animatie, we hebben een winkeltje. Onze topattractie is het meer, waar vooral gewaterskiet wordt. Onze waterskiclub is namelijk zelfs Europees kampioen. Je kunt er natuurlijk in zwemmen, de visclub is hier ook aanwezig. Allerlei watersportmanifestaties zoals pedalo's en kajakken kan gebeuren. We hebben ook een kinderzwembad hier, petankebanen zijn er en de grote glijbaan natuurlijk, waar vooral fun is voor het hele gezin. Hier op Klein Strand is het toch wel corona-veilig, want we hebben zeer ruime plaatsen. We hebben op 3 verschillende plaatsen sanitair. In het sanitair gebouw was het geen evidentie. We hebben op de lavabo's scheidingen gedaan, plexis geplaatst, om de afstand te kunnen respecteren. De accommodaties zijn chalets die zeer ruim zijn. Alle chalets met 1 slaapkamer, met 2 slaapkamer of met 3 slaapkamers, die hebben een eigen badkamer met douche, die hebben een keuken en die hebben ook een toilet. Op de site is er ook een hotel aanwezig met 50 slaapkamers. En we hebben ook appartementen in de vorm van holiday suites die kunnen gehuurd worden voor kortere of langere termijn. We hebben veel aanpassingen moeten doorvoeren. Zeer belangrijk is de receptie. We krijgen toch een 100-tal verschillende nationaliteiten binnen van klanten. Daar mogen de klanten maar 1 per 1 binnen. Er moet ook, als ze met meerdere zijn, moet er ook op 1,5 meter gewacht worden. We hebben speciale stroken getrokken. Wij werken met mondmaskers. Er is een plexi geplaatst. En overal staat er handgel waar de mensen zich hun handen kunnen ontsmetten.